Ja, geweldig. Ik vind het is een hele nieuwe stap. Maar ik had het als iets heel moois ervaren. En ja, ik denk wel dat het misschien iets voor de toekomst is. Roppen en razen in de stritten van een Rijnderbrugge. Het is de filmset van de eerste Nederlandse film die driedimensionaal opgenomen wordt. Het levert heel veel op. 3D is spectaculair. We filmen echt in 3D. Duitse in 3D is natuurlijk prachtig. De locaties in 3D zijn spectaculair. En het verhaal, ik wil mensen onderdompelen in deze tijd. In het heroïsche van het verhaal. De film vertelt het verhaal van Willem Barends, die toewintert op Nova Zembla. Het speelt in de 16e eeuw. Doutzen speelt Catharina, de dochter van de man die het opdracht jouwt voor de Leertzwieren-expeditie. Een liedje, maar een wichtige rol. En ik vond het heel mooi dat Reinoud Middelset had als een hele mooie, maar echt hele sterke vrouw. En die tiert wie een vrouw natuurlijk, die net een soort te sissen. Maar Catharina is, die kent een heel soort van de sterrenkunde. En ze is een hele slimme vrouw. En dat vond ik wel, het sprutst me heel goed om. Door, Duits, kom maar! Zij is heel bijzonder. En als ik dat zeg, dan weet ik dat ik moet oppassen vanwege de verwachtingen en zo. Maar ze is echt heel bijzonder. Ze is niet... Tuurlijk, het is een supermodel en het ziet er prachtig uit. En maar het bijzondere van Doutzen is dat zij heel veel lagen heeft. Ja. Dat je geïnteresseerd zit te kijken. Het is niet een plat supermodel. Er gebeurt heel veel. Als een acteur tegen haar praat, dan luistert ze. En dan probeert ze daar... Je ziet haar denken voordat ze een antwoord geeft. En voordat ze daarop reageert. En dat maakt haar zo bijzonder. Er zit een hele interessante binnenwereld eigenlijk. En dat in combinatie natuurlijk met hoe ze eruit ziet. En haar timing en haar gevoel voor de camera. Ja, dat maakt het spectaculair. Een groot part van de film is draait in Ierland. Doutzen hoorde daar vanwege haar al net hinnen. Maar mij wol troch de blabze in Brugge omwaardje. Ja, ik geniet echt met volle teugen van het modellenwerk, maar dit is weer wat oors. Hoe tekstverst wierst? Nou, ik vind wel goed, hè? Ja. Goed oefenen? Het wel goed, ja. Ik hier net een hele soort tekst, maar het is heel goed gegaan. Is dit nou een nieuwe carrière voor jou als werk in de mem om dit acteerpaard in te slaan? Ja, waar weet. Het eindresultaat van de acteerambities van Doutzen is van 24 november al te zien in de bioscoop.